Het gaat er om wij. En hoe viel het dan als diezelfde noemers, jongst? Raar, maar het gaat vanzelf. En ja, dat was het eerst net. Wanneer weer het moment dat ze dacht, ja, nou dwar ik dat wel op zo'n groot podium. Want er weer een soort mensen daar, hè, bij de Vrije Piraten. Ja. Ja, Lierlien? Zei het? Ja. Nou, één keer die en dat weer voor het klaar eigenlijk. En wat zijn de reacties? Alleen maar positief. Positief. Ja, ik ga een negatieve reactie uit. Nou ja, en de toekomst dan, hé. Er mag meer repertoire komen tegen. Er mag zijn jaloer en wat vullen kennen aan, of net? Hè? Ja. We maken al even een oefening. Ja, wat zoekt er dan meer bij jongen wollen? Wat voor soort muziek? Hetzelfde wat ik nou doe. Gewoon een beetje feestmuziek, maar wel wat van die oude nummers. Ja, wel oudere piratennummers, zeg maar.